Wat de dag wordt, begon met bewolking en we gingen juist toen en de de nacht nog ruim. Van de morgen betiet zelfs nog en dan denk je, komt het wel goed? Ja, de zin komt er terug en de warmte is er. En flink warm ik, juni om 8 uur is het nog altijd zo'n 24 tot 29 graden in deze provincie. En dan heeft we dikke simmertemperaturen. Maar de komende nacht kan wel eens de warmste nacht van deze simmer worden. Maar zo'n 19 en 22 graden. En de wind die zal zwak of matig wezen, komt uit zuidelijke richting. Morgen. De slotdag van het scootjeszeilen, van het SKS-scootjeszeilen op Snits. Maar ik voor alle ooractiviteiten in deze provincie. Het wordt een simmerdag met zinnen. Flink wat zin ik. Let er even wat meer bewolking, maar het blijft tot nog wel droog. De tropische temperaturen binnen druk op het vasteland zijn 30 rond 34 graden en in de kustgebieden 28 of 29 graden. Nou ja, waar is dan de verkoeling? Alleen nog maar in het wetter. En de wind moet zwak ontmatig uit zuid-zuidoost en ik kan letterlijk wel eens even zuid-zuidwest worden. In de joentijd, in de nacht komen ze op een enkele pittige ruin of tong erbij en dan zetten we op naar het fruitschoog. Het weekend blijft in de simmersfeer. De simmer blijft in vorm. Op sneeuw betekent zinnen, betekent bewolking en een temperatuur. Ik denk zo om bij de 22, 23 graden heen. Misschien dat we in het oosten nog de 24 graden hebben en dan zetten we terug naar sneeuw. Ik dat wordt een dag mooi zinnen en een temperatuur. Ik alweer om bij de 23, 24 graden heen in het kust- en waardgebied. Misschien 22 en zullen we dan naar het oosten, zou het misschien nog een graadje hoger worden kunnen. Op maandag alweer volop simmerwaar, maar zo'n 26 of 27 graden gemiddeld. En dan blijft het warm en dan blijft het simmerwaar. En op sneeuw een matige ontkräftige wind. En die komt dan uit het westen en het zuidwesten waai. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsjen.